we zitten nu in het Wachtershuisje en het is een plek voor kunstenaars door een werkgroep Wachtershuisje in Gouda. En dan mag je als kunstenaar hier 2 maanden gebruik van maken. Dus dan stuur je idee in en dan gaan hun uitzoeken van past het in onze plek. Vinden we dit leuk? Vinden we het fris? En tijd terug al. 2015, toen liep ik over straat met mijn camera. Toen fotografeerde ik een kat in het raamkozijn. En toen dacht ik, het vertelt eigenlijk een heel verhaal. Want die kat die liep een beetje gek te doen met mij. En mensen die zitten de leukste, gekste dingen in een raamkozijn. Het is eigenlijk een klein verhaaltje. En toen had ik zoiets van, nou, dat lijkt me wel eens leuk om er een project van te maken. Gewoon tussendoor, af en toe. Als ik het zie, dan neem ik het mee. En nu zijn het er wel, nou, ik denk dat ik tegen de 190 katten aan zit. En honden, want die liggen ook in kozijnen. En als er een vrijwillige vogel in zit, want ik hou niet van kooitjes. En ja, en dat loopt nu uit tot een heel grote verzameling eigenlijk van raamdieren. De een schrikt weg, die hebben zoiets. En de ander zegt, ja, boeien. En de ander wil weer spelen of ze praten. Gaan helemaal een verhaal vertellen. En heel wisselend. Ik ben haast geboren met een kat. Hij moest even weg toen ik geboren werd. En dat zegt al iets, natuurlijk. Ik heb altijd katten gehad. Behalve 2 jaar toen ik op kamers woonde. Dat was heel kaal. En wat ik zelf, ja, ik heb een magneet met zwerfdieren. En die lap ik op. Met Stichting Zwerfkat en die geef ik een warm vensterbank en meestal is dat mijn eigen vensterbank. Ja, honden zijn wat dat betreft of ze blaffen of ze kijken je een beetje aan. En katten zijn veel meer bezig met mimiek en ze kijken naar bewegende dingen en ja, het is toch heel anders. Ja. Ik had, het is iets kleins, doen we erbij. Maar de reacties zijn echt super. Ik word gewoon op straat aangesproken van, oh, zo leuk. En ook online. En ja, ik had niet verwacht dat dit zo succes zou zijn. En dat vooral dat mensen er ook van genieten waar ik van geniet, dat vind ik het leukst. Nou, ja. Nee, ja, ik wil een tijd een tweede boek maken. Want deze is in zwart-wit en ik wil ook een kleurenboek maken. Met andere foto's, nieuwe foto's. En ja, dan. En ik blijf het doen. Leuk.